Ja, goeie! Ben we klaar voor? Welkom bij het Heer Ieroesjoch. Uw jassen stinkt een beetje aan mijn make-up. Wij beginnen in Simmer aan de Boorden. Ja, we hebben nog 2 jaar natuurlijk net hand, maar de coronatijd. Dus ja, eigenlijk wel 3 jaar in toen ben we er ook al bij geweest. Dus, en toen kreeg ik van tevoren een oudblaast. En door de corona, dus dat is gewoon vreselijk jammer. Dus ja, je kunt er een heel jaar wel naar uit. Dat is, ja, je zit gewoon in de agenda. Helft en Wilde. Nou, we hebben de Frisian Proms dus. Dat is ja, elke keer wel heel uniek. Muziekspektakel, maar Friese kinderen zien in de hoofdrol. En ja, we riddelen dat we daar een aantal liederen zien. Ja, dat vinden we gewoon, ja, daar leven we voor, dat vinden we mooi. We zijn met kinderen bezig en we doen het eigenlijk voor het publiek. Een enthousiast publiek, daar ben je warm van. En dan ontdekt en Fries. Dus, het is bij de kinderen zo en het is bij ons ook zo. Ja, we ontdekken. En waar uit het gezin doorga je mooi uit het dagelijkse vier is? Ja, ik is het beter zou stellen wie dat net mooi. Dat is makkelijker, denk ik. Want eigenlijk doen we alleen mooi. Mijn huid riet, ik riet, de jongste zoon die riet. En dan de middelste waren die groemen. En dat is achter vooral omspannen, dat is heel belangrijk. De ene hinder met eruit en de andere met varkaren. Dus dat zijn hele belangrijke momenten even. Dus ja, we doen het eigenlijk met z'n allen. Ja, het zit wel heel centraal. We zijn bijvoorbeeld, het waren kriesdagen, we hebben met z'n allen naar het bos geweest. We hebben 5 karren mee en een hinder onder het zadel. En, ja, we hebben een prachtige middihand en een bordelhand daar. En toen ben we met z'n allen te gourmetten geweest. Dus, dat is prachtig. Dus, het waren kriesdagen zit ik centraal wat hinder. Ja, dat is wel heel moeilijk, denk ik. Ja, wij zetten het hem in. En het is dan wel uniek hoe snel je een Fries kinderen opleiden kan. En dan, en dat vind ik het mooiste, het opleiden. En de Fries kinderen, als ze hem zo hier heeft, dan doet er alles voor die. En dat is gewoon ja, prachtig. Is dit nou al de nieuwe generatie die er klaar voor maken wordt? Ja, ik denk het wel. Hè. Het nou al 2 jaar, ze hebben een speciaal rubriekje onder begeleiding Simmers, een tuurrubriekje. Het er ook al 2 keer in 2 jaar, dus ja, dit is een nieuwe generatie. Hey Kjeld, en hoe vind je het om te werken met deze hinders? Ik vind het wel leuk. Want toen hoorde die, toen dacht ik, nou, ik vind het wel leuk. Toen kreeg ik Siepie en toen dacht ik, ja, en daar riet ik af en dat doe ik een show mooi. Nou komen dadelijk de Frisian Proms rond. Dat is natuurlijk een heel bijzonder evenement in Friesland. Was je daar later ook al mooi van? Ja, en dan wil ik krijg een groot hinder wat meer hard naar het. En daar wil ik dan ik heel veel wedstrijden maar winnen. Nou ja, het is een grote sport, hè, waar je eigenlijk alles wel een beetje om draait. Hè. De verhekte hinder is ik een beetje. En dat is ja, teugen, dat is toch een grote hobby. En, ja, dan hebben we nog de Friese kraamstal. Sinds 2 jaar ben ik bezig. Dat is vooral wat mijn vrouw doet. Hè, want ja, dat is, meestal brengen bij ons hun merrie en dan smitterbus. En wij doen alle zorgen rond en dan ja, als de vallen sterk genoeg is en de zon, en dan gaat er vaak naar huis.
Ja, we zijn heel actief met een uitvaart. We hebben 4 verschillende koetsen. En ja, ze brengen heel veel mensen dierbaren naar hun laatste rustplek. Ja, dat is heel mooi en dankbaar werk. Hè. Dat is ja, dat is een van de mooiste dingen die we doen. Ja, ik hoop je natuurlijk, hè, ben je hem nooit bij ons thuis, hè, maar dat we hem straks in het werk gaan laten, ik zie van heer, dus nou, dan hoop ik dat we dat filmen. Ja, ik ben Harry Bootsma. Mijn leeftijd is 75 jaar. Ik ben een beetje gek, zeggen ze. Dit is een Volpi. En dat is een chassis-carrosseriebouwer voor raceauto's. En hoe komt zoiets moois in Lemmer? Gewoon gekocht. Ik heb 18 hier gekocht. Mocht eigenlijk helemaal het land niet uit. Dat is een stukje erfgoed. Maar we hebben hem dus in de kist gedaan. En met het vliegtuig hier naartoe. Uit Argentinië gesmokkeld, mag ik wel zeggen. Ja, precies. Er staat een 16-cilinder Cadillac motor in. Ongeveer 500 pk. En dat gaat snoei, snoei, snoei hard. Als u uzelf nou moet omschrijven. Ja. Gewoon een lastig balletje, zegt mevrouw. Ja, gewoon, ja. Ik ben altijd aan het verzinnen en ik doe het gewoon. Als ik wat verzin, denk nou, dat lijkt me wel wat, dan doe ik het. Dit is een Aston Martin. Die heb ik toen ik 17 was gekocht. En voor 900 gulden. En had ik gemaakt dat hij reed. En dan zat ik dus in de zomer, zonder rijbewijs en zonder verzekering in Spanje. En dat ging goed allemaal. Om die eerste auto te kopen voor 900 piek, liep ik Volders in Den Haag. En dat was dan 1200 brievenbussen. En met lange voortuinen. Nou, dat deed ik dus 's nachts, overdag op school. En 's nachts liep ik die Volders. Dus daar heb ik die auto van kunnen kopen. Maar er is nog heel veel vooraf ook gekke dingen allemaal. Maar goed, in ieder geval, anders wordt het allemaal veel te lang. Nou, we hebben hier nog een Bessemer. Dat is een Amerikaanse motor. Die stond in de woestijn of waar ze olie uit de grond pompten. Dus die stond voor een ja-knikker. En dat liep dag en nacht door. Het is 23 liter. En het is 20 pk. Ja, dat is ongelooflijk. Ongelooflijk, als je dat ziet, dan word je bang van. Word je bang van. En, ja, ergens waar ik bang ben, daar ben ik ook bang van. Dat blauwe ding ook. Eigenlijk ben je dan moet je moet een mannen. En dat is dit ook. Dus u houdt er wel van als het u een beetje spannend. Spannend. Dat vind ik het mooiste. Ja, dus, een beetje op de grens. Ja, een beetje wel. Mag af en toe niet, maar ja, je moet wat. We leven allemaal in een kluitje, allemaal dezelfde kant op. Ik ga er iets buiten, meestal. Mag van mij. Ik ben Hagenees, dus het mag. Maar Hagenees mag alles zeggen en alles doen. Denken we. Wat heeft u in uw werkzame leven gedaan? Ik ben gaan tekenen, technisch tekenen. Ja, dat heb ik een aantal jaren gedaan. En ja, daar kwam eigenlijk niks meer aan. Toen kocht ik een botter. Een houten botter. Die botter die hebben we helemaal gerestaureerd in Kromhout. Zeilen we mee, doen wedstrijden mee gevist. Wat ook niet mocht, met de kuil erachter en zo. Een jachtwerf gehad. In Emmeloord. En ja, dat was de jaren 80. Iedereen liet zijn bootje in het water en die hadden geen geld. De jaren 80 was heel slecht. Hè. Ik denk, nou, die bootjes maar weg.
Bootjesvolk, klootjesvolk zeggen ze altijd. Dus heel veel die bootjes weg, toen hebben we dus de autosloperij gestart. En ja, dat hebben we 42 jaar gedaan nou. Ja, dit is schuurtje 2. En hier doen we het werk, eigenlijk het meeste werk. Het restaureren van de auto's en ja, alles uit elkaar halen wat kapot is. En ik zie links, het is gewoon een monster. Dat is een monster, ja, daar zijn we al 20 jaar mee bezig. Wat is het? Ja, dat is een Bentley met een zeg maar Spitfire Centurion tankmotor. Dat is hetzelfde. Alleen een Spitfire had een grote compressor er nog bij, die was die 1900 pk. Dat kan je nooit op die wielen kwijt. Dus, en een tankmotor die was bijna 700 pk. Dus die is wat rustiger, maar evengoed een monster. Nou had u het in de eerste schuur al over grenzen opzoeken. Ja. Is dit dan de overtreffende trap? Dit is het gekste ding wat we gemaakt hebben. Dus dat... en een kenteken erop, dat is ook iets... Die kun je dus gewoon mee op straat rijden. Mag. En hoe hard gaat deze? Hoe extreem is dit? Nou, dat durven we niet. Met die overbrenging, theoretisch, moet hij ongeveer 450 km per uur rijden. Nou, dat durf ik niet. Ik durf al veel, maar dit durf ik niet. Waar is de motor? Ja, die hebben we er nu uit. Hè. De motor die was het een en ander aan kapot. En dat is dus de oude motor? Wat zei je? Dit is de oude motor. Dit wordt weer de nieuwe motor. Die hebben we al laten lopen. Dus zonder injectie. Gewoon hier op die stand en op die bok. Maar het is dus een motor uit een tank? Uit een tank. Ja, het zijn gereviseerde motoren uit een tank. Wanneer moet dit project klaar zijn? Zo gauw mogelijk. Het wordt zomer. Als je zo'n ding rijdt, ja, een belevenis, dat is zoiets iets raars. Dat, ja, die kracht die voel je en die herrie om je heen, daar word je de hoofd van. Maar goed, dat interesseert me dan niet. Weet je wel, het moet nou moet trillen. Ik kijk er natuurlijk naar uit en dat is weer, dan gaat hij weer tekeer. Dat is het mooie. Zo. Nou nog rijden. Wij zijn hier in Sondel en daar hebben we een biologisch dynamisch melkveebedrijf met 80 keien en die vullen wel helemaal gas. En dat doen we met Hoyt de Mem en ik en mijn zus die de winkel helemaal doet. Wat gaat er gebeuren, Welmoed? Nou, ik zal even een tritsje zetten voor de kei. Dan hebben we de kei even los, maar hier is eigenlijk het stukje krijg een beetje te groot. En wat toch, hier komt Del, ik doe even misschien een klein aan. Ik doe even misschien een klein hoor, ja. Nou ja, het is wel zo, als je dan één keer wat aan hebt, dat zit dan zo lekker. Dan doe ik net alle dagen, of alle dagen. Maar dat zit dan goed. Dus dan denk ik, waarom doe ik het net doen? Maar het is niks anders smarig, hè, in het werk. Nou? Ja, dat is ja. Dus, maar is het, ja, het is misschien een beetje smarig, maar mijn voeten zijn wel aardig skin. Dus, dat scheelt. en ik doe ze elke dag. Maar daar is want daar is ik bekend op, begreep ik, dat ze altijd een kwarte broek aan heeft. Ja, dat klopt. Ja, ik heb nou van het winter wel voor het eerst even de lange broek aan hand. Want ik heb koude knippels, maar het is nu inmiddels heel april, dat we het nou wel kennen. Nou maar de korte broek weer. Ja, ik sting gewoon in winter als een lange broek. Ja, maar dus kijk wat je wend bent. Hè? Wij hebben natuurlijk, waar ben ik een soort buiten, dus ben ik wel aardig gewend toen ik geld. Wist ik een soort oermens though eigenlijk? Ja, best wel. Nou, ik winter door. Ik heb de hele winter haast morgens om jou of 4 uur in bad zitten, in het koude bad.
Dus dan doe ik even dippen. Nou, dan kom ik van bed, dan doe ik de houtkachel om. Ik even in het koude bad zitten een paar minuten. Even rustig en wekken worden en dan kerst het daar, jongen. My god. Ja, dat wordt een onreder, hè? Kijk wat voor die. Maar dan is. Een heel soort familiegebeuren in dit, hè? Ja, we zijn heel familiegebeuren, ja. En dat maakt het dat het wel heel gezellig is. Heel gezellig. En Siert en ik blowen lekker jong hierbij. Nou, Dat Siert is jouw man weer, hè? Ja, dat is Ja, mijn man. precies, Ja. Ja, dat doe ik een soort mee samen. Je begint wel direct helemaal te gloeien. De kleur, hè? Ja. Ja, dat valt mij ook op. Ja. Wie is dat dan? Oh, Johan! dat is Johan. Oké. En Johan is uw schoonzoon. En mijn zwager. Ja. Johan, en kerst die wat steende houden hier? Het is behelpen. Ja, Ja. snap ik. Ja, nee, maar dat Hij heeft komt geen goed. keus. Nee, hij heeft geen keus. Nee. Nee, maar weer al 15 hier, dus op zich Dat wist wel wat heen. wil wel wat in, gelukkig. Ja. Oh ja, want Doop is dan weer zijn vrouw. Ja, ik ben dan echt die vrouw, ja. En wel met haar zus, ja. Doop is dus de winkel. Ik doe de winkel inderdaad. Nou ja, wat we hier zeggen is eigenlijk heel veel van eigen assortiment, maar ik heel veel van lokale boeren. Dus, en alles is biologisch of biologisch dynamisch. En met name waar we heel blij van worden is dat het gewoon van de lokale bodem is. Dat is ik nog te lezen. Wat heen je met al die hartjes daar? Ja, wat hebben wij mooie hartjes? Ja, dat is nou ja, de grondlegger van de hartjes, dat is Joke. Oké. Ja, die had echt, die schreeuwt eigenlijk vroeger al oerl al een hartje op. En dat hebben wij eigenlijk alle keer oernaam. Dus dat is gewoon, mooi leerde dingen van. Als je werk je vanuit je hart en handel je vanuit je hart, ja, daar wordt de wereld alleen maar volle mooier van. Jo ben ik wel een beetje een hele hippie eigenlijk, hè? Is dat zo? Ja, het gevoel krijg ik. Oh ja. Ja, nou is ik wel wat een baldadige. Ja? Jawel. Wat is jouw rol eigenlijk in dit... Oeh, dat is wel een hele intelligente vraag. Dank. Maar ja, een beetje mooi denken en vooral wat uitvoerende werkzaamheden van. Dus je hebt wat een wonderlijke familie, dat idee krijg ik wat. Ja, nee, wij hebben een leuk stijl om zo maar te zeggen. Ja. We moeten een beetje fleur en fleur en wil in het leven hebben. En dat wist ik nog wel aardig beroemd, hè? Nou ja, beroemd, ja, dat is... uiteindelijk het weer een keer zat... Of nee, ik hier zelf, zeg ik wel eens op Instagram en was dan juist en heel veel negatieve dingen op boeren. Of negatieve dingen, maar net echt boeren die zelf het verhaal van kennen. En toen dacht ik, waarom doe ik dat net gewoon? Dus toen heb ik gewoon de telefoon gepakt en ben begonnen filmpjes te maken van wat we door hebben beleven, bepleegd. Hoe mooi het eigenlijk is, nou, vooral de positieve kant ervan in ieder geval. En toen is dat langzaam eigenlijk een beetje gegroeid als... Ja, nou ja, dat je steeds wat meer volgers krijgt. En dat is hartstikke leuk. Ja. Maar je moet het jezelf bluwen. Nou, dat zou ik krijgen voor de kleren. Nou ja, de kleren, dit is wat het is. Maar ze vermaakt je hem nog wel als hele familie en dus ja. Ja, het is mooi om het samen met een wand te kennen. Ja, hopen dat het nog langzaam mooi. Nou, ja, precies. Ja, daar ben ik helemaal voor. Oeh, jasses, ik maak er net op tanken in een kwattenbroek. Goeie, we zijn zo nog aan. Jolaiti! Goeie. Ja, ik hoor dat net wel. Oh, nou, dat zie ik niet. Nee, echt net? Je bent wel een goed figuur dan maar even op televisie. Goed figuur? Ja, bij mij van Heer, van Omroep Friesland. Ja, dat is ook altijd wel. Ja? Dat vind ik een mooi stukje. Oké. Die horen omroepen, hè? Ja, volle mooie programma's. Noord had een mooi programma, maar die ene man met het busje. En Drenthe is ook mooi. En Oost is ook mooi. Omroep dat is ook vaak, nee. Omroep Friesland is het leukst.
Nee, ik kan niet zeggen. Nee, maar kliegen. Ja, dit interview is clear. Ja, hier vind ik wel een mooi programma. Oh, oké, nee, klopt. En die man met de wachten met het voetballen, dat vind ik ook mooi. Oh ja, de sportcast. Ja, dat is wel mooi. Ja, daar ben ik fan van. Ja, dat vind ik wel mooi. Dat gaat nog net zo lang, maar dat is wel mooi. Nee. Ja. Geert van Thun, ik ben een aardige man. Ja? Ja. Niet echt ik wel, hè? Dat weet ik niet. Ik Ja, hij is wel een best fan. Ja? Oh. Roelof de Vries, nee, dat is een misselijk figuur. Ja, dat zou wel op mij vallen. Ja. En wat heb je eigenlijk voor pet op? Tirol? Ja, Tirol is mijn lievelingsstaat. Ja? Gebied. Ja, Tirol, daar ben we 25 keer weg. Ken je dan niet jodelen? Nee, maar we gaan altijd wel naar die muziekdingen. Dus je zet er nog wel gauw eens een jodelmuziekje op? Ja, ik hou toch ook altijd Tiroler muziek om. Ja? Ja, altijd Tiroler muziek. De Schutzjäger. Wat? Dit is een heel bekend de wereldberoemd orkest in Oostenrijk, de Schutzjägers. Schutzjägers? Ja. CD. Hoe weet je? Wat is dat? Kijk niet op. Hij wil lustig zijn, Kellner in Trotau. Sportrad niet met 400 wijn. Hij kent nou wel wat uit. Ja, ik ken hem wel weer. Had er ons uit van? Ik heb hem lustig zijn, muziek spelen und uns niet. Zo hé. Nou, dat is een Schutzjäger. Ja, wat genieten van het leven. Ja. Hey, dat deed je best goed ermee. Nou, maar die wiezer dan sluiten we maar nou ook, hè? Wat zijn jou? Ja, dan je kunnen we alle kanten op. Best wel. Hey, ken je hem Curvelicious Diamond? Wat is dat? Ken je ook de Broden Douwes? Nee, kijk net. Heb ik er nooit van jet. Nee. Nee, ik ken hem net. Nee? Nee. Nou, start het volgende filmpje maar in. Goeie. Volk. Goedemorgen. Goeie. Wij wien voorheen even op een struin en dit plakje vol u wel op. Ja, dat kan. Het is wel een plakje wat achteraan loopt. Het valt net direct op, maar als je er toevallig in rijdt, ja dan. Ja, dat loopt er al. Want wat voor terrein is dit? Want ik zie hier echt van alles. Ja, wij hebben in 92 hebben wij het bedrijf om van mijn ouders. En dat is een gecombineerd bedrijf met veehouderij en camping en een jachthaven erbij. Dus het bestaat uiteindelijk uit 3 taken en nog wat hobby. Ik heb wat hobby in oude trekkers en dat soort dingen. Dus dat is eigenlijk wat hier gebeurt. Ik vind het wel een wonderlijk plakje. Ja, wonderlijk is het. Ja, dat is misschien wel het goede woord. Ja, wonderlijk, ja. Jo staan hier nou op zakken, maar zo'n wel iets slagje erdoorheen een maatje kennen? Ja, dat kan wel, maar net op zakken. Dus dan moet ik er al eerst nog aan. Ja. Beetje onderhoud doe ik nog. We moeten natuurlijk onze landbouw maar ook een beetje rieten blijven. Dus we gaan naar een trekker en die heeft kocht uit een veiling. En daar moest wat naar je bannenboel onder en zo, dus daar ben we nog met aan. En wat voor gasten heb je hier nou op een camping? Ja, dat verschilt heel wat. Het zijn allemaal mensen die vaak uit de Randstad komen en die daar net heel veel plakken maar door hebben. En die toch hier wel graag wat genieten willen van het uitzicht, hoe het loon en ja, van de vrijheid die ze hier hebben. Dus ja. Dit is al een plaats natuurlijk. Die wordt nu gebruikt als stalling voor mijn oldtimers. Die staan hier binnen, de meesten ervan de meesten. Ze moeten natuurlijk al onder dak staan, want daar kiezen voor hem, dat er net van hoor. De kelkjes liggen op gangpaard, die hebben correct hele vrijheid dat ik direct heb dus. Die liggen al de koersen, die hebben de buik vol. Die gaan haast nog eens even naar mem wat dat nodig is en tot die tijd dan genieten ze ervan. Ik heb tot 2018 nog molken. En na die tijd ben ik er maar stoppen. Mijn ouderen ben staan. Ik kwam in een moeilijke periode wat mijn broers en zusters betreft. Ik kon het land wat erbij had. Ik wil 24 jaar pachter, maar
Ze woonden het lang voortwaan aan een projectontwikkelaar en daar heb ik een protte moeite mee. Dus daar hebben we wat rechtszaken over gevoerd en we hopen dat we binnen nou en een paar maanden dat we het definitieve uitsluitsel daarover krijgen en dat we weer het opworkje kennen. Dus er is wat een familieconflict. Ja, dat is. Het komt natuurlijk over sterren van ouden en dan is de regie valt voort en dan gaat het natuurlijk over eigendommen. En dat hoe je gaat dan nog een meest rare dingen. Dat is nog een keer zo. Daar ontkom je net aan. Maar ik wil nog wel zeggen, en dat bedoel ik net verkeerd, maar het is wel een rauw terrein voor een camping. Ja, dat is zo. Maar goed, de mensen die hier al jarenlang komen, er zijn toch wel een hele protte die langer dan 15, 20 hier komen. Dat is wel het publiek wat ik dat rauw misschien wel een beetje ziek. Nou, goedemorgen. Ja, zeker altijd. Ik kan er nog wat aan bijdragen. Over de netheid hier? Ja, daar hadden we het net over. Mooi, hè? Ja, zo werkt dat. Nou ja, in elk geval, maar de meesten, je had jongen, ze binnen er vrij rustig onder, dus ja. Ja, je hebt wel op een protte plakken wennen. Ik geloof dat ze wel op 10 of 15 plakken wennen heeft, maar toch is dit haar laatste station, dus daar ging je nooit weer bij. Dus ja, dat zei ik iets over wat de mens denk ik nodig heeft om gelukkig te worden. Dat is net een dik waar de klinkers goed lezen, maar dat is vooral een plak waar je thuis vielen. En weet je jezelf wezen kennen. En dat kan mensen hier wel, die rond jou wijzen. Dus we willen graag dat ze hunzelf zijn. En naarmate ze meer hunzelf binnen, zitten ze beter in hun vel. En hoe zit dat met jou? Ja, nou, ik vond het de laatste jaren wel moeilijk. Ik om de positiviteit altijd weer om vinden te kennen. En de werklust die ik altijd hier. Ik heb 24 jaar lang altijd molken, dus maas betiet eruit en de hele dag werk je. En ik had het nooit als een bezwier ervaren, maar de laatste jaren wordt het wel steeds moeilijker. En dat is de reden waarom ik in 2000 stoppen ben. Ik kon het net meer opbrengen. Ik kon het net meer. Het fijne van het werken hier, dat wie me een beetje ontnomen. En ja, dat is het al leidt dat ik stoppen ben met melken. En uiteindelijk, mijn terugwerkende kracht heb ik daar geen spijt van. Maar het was net een besluit wat uit mezelf kwam. Het is Trots de tijd is het me een beetje opdrongen. Ik kon het net meer vinden. Ik kon net meer de willen vinden die ik nodig hier om dat elke dag te doen. Maar die beesten konden niks van doen. De situatie verhoren. En daar heb ik me op aangepast. En kwam dat dan door die familiestrijd of door de regels van de oorlog? Ja, een beetje wel. Ik weer sterk teleurgesteld in het feit dat ik net een waardering kreeg van wat ik hier 24 jaar gedaan heb. En dat ze eigenlijk daar wel een streep onder zetten. Maar te zeggen van nou laten we het lang maar aan een projectontwikkelaar verkeken. Ik vond dat verkwanselen. Ik heb altijd gezegd, ik wil net dat het green hart van Terhennen, want zoveel green hebben we niet meer in Terhennen. Het meeste is al op, on vakantiewenningen. We hebben hier al 3 grote parken en landal zit hier, een roompad, weet ik wat voor parken hier al zit. Ik bedoel, het tilt op van recreatiewenten, maar dat bloot voor de mensen die hier in de winter achterbloot als bewoner van Terhennen. Bloot er natuurlijk net zoveel meer om te blijven. En dat is bijna alleen maar hoe ze niet leeg staan, omdat ze alleen in december verhuurd worden. En dit is wel een stuk wat volgens mij waardeerd wordt in Terhennen. En dat wil ik graag van hun bewaren. Dus ik hoop dat het green en blauw kan ik in de toekomst. Volgende film is prachtig. Get huis. Gebroeders Douwers. Even lekker op het trekker. Ik kan de strijd halen. Goed man, hè? Ja, goed hè? Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, even de orde hobby. We zitten dat de trekker sterk een keer een orde is. Ja. Zo wel. Trek hier dat. Ja. Ja. En wat is er zo leuk aan? Nee, we zeggen, zo een orde hobby. Want dat is het vaker dan? Hè? Nee, dit de eerste keer. Oh ja? Je maar kijken, ja. Zo wel komt. En Foppen dat ik maar. Ja, maar die is altijd wat later, hè? Die ben helemaal wat later. Oh. Ja. Het bloot hetzelfde wat het is. Ja, nooit stap hudden hier, nooit je stap je eruit bij het weg.
Nou, wij horen. Ja, hoi. Dat heb je Rina ook al. Ja, ik ben er ook nog weer even. Mooi de liedse. Albertus is echt mooi. Maar die heeft wel de eerkleppen op. Ja. Ja. Want anders dan is het wat te gek met het leven. Vind je dat wat spannend? Of, Ja, wel. Ja. Ik verneem het wel wat. Ik denk, oh. Nou ja, maar ik hield er al een beetje rond van, nou, hoe is het oppakken, hè? Hoe is het, want dat is misschien heel vier komst mooi, dat gewicht op wijn. Ja, maar... En heeft er nog wat tips doen dan? Ja, wel wat, misschien eerst wel wat goed gas aan en dan misschien wat minder. En ik zeg, ik kan peer mooi de tjeln hinweg in. Misschien kun je dan ik nog wat vier komen. Ja. Dat komt zo nog mooi. Ik ben wat blij dan ook. Ik hoef zo het net. Ik ga rennen die al heen sturen. En we gaan bij de trekker die. Rennen gaat bij de trekker die heen bracht. Ja, dat is het weer te laat natuurlijk. Ja. Maar goed, ik zei op de trekker maar deze maar heen op een weg brengen. Ja. Maar die is bij het dan. Wie is nog aan het melken? Ja, ik moet van alles naar de putjes dus. Oh. Ja. Ja. Dat heet dan wel eens. Ja, heel lang. Het is er door maar even. Ik moet nog kijken. En hoe gaat het verder? Goed. Ja? Ja. Ja, we gaan wel aardig druk toch wel mooi. Ja, want de koers wordt wel... Ja, als je nooit weer vrij nemen kan je nooit weer wat we doen. Dat werkt command ik wel naar ik op. Ja. Oké. Ja. Ja. Trek, hè? Ik had nog 2 keer mijn meiding en we zijn nog eens man maar ik zei het leek het wel leuk. Ja. Nou, bedoeld zien ook hoor. Ja. En heeft dat ik al Tien Rinders verteld hoe het met of? Ah, dat zullen we nog wel. Dat zullen we nog wel. Dat moet wel leuk blijven, hè? Dat is wel leuk blijven, ik kan net al vertellen. Hij showt dat van die oren en ik wel al hoe het werkt. En in de oldtimerbaan. Je rent dat geluid uit de band bij Renault, hè? Ja, weet ik niet. Ja, weet je niet. Hier. Stik je voor. Oh ja, daar zit er. En dan hebben we nog een interessante inbaan in de loop van de week. Geluid uit de band bij Renault. Alle punten in de buurt. Moest alles uit Bert. Tim van Leeuwen van der Veen. 3,4 in. Maar dat wel doen. Ja, dat bedoel ik. Kijk maar mijn bar. Ik ben adviseur, ja. Maar ze hadden een beetje te volle lucht in. Oh ja? ja. Oké. Dat onder de bar. Oh ja, dat is dan beter? Ja, loopt er volle mee. Hoe goed is ze? Nou, ook aardig knap. Ja. Hij rent doet er wel eens even wat werk voor mij. Dat, al leren, ja. Ja, met het Gigantenfestival broek ik altijd zijn kar even. Dat is even standaard. Ik krijg er even per vrijkaarten. Maar ik heb een sloten beurs, dat kan ik zo vroegen. Ja. Ja, dat kan dan. Net al die vuil over de kop streken. Ja, dit is beter. 1 en 2 pk noemen we ze altijd, hè? Dit is 2 pk en rendert is 1 pk. Hoe is dat zo gaan? Ja, dat weet ik ook net. Maar dat staat direct bij mij in de telefoon, 1 pk. Doe maar extra uit, ja? Dat kan me niks schelen. Hij is nog net op vuil. Hey, is het nog spannend? Nee. Gewoon doorlopen meiden, man. Hij vindt het wel spannend, ja? Ja, ik zou rennen onderuit halen. Ja, ik kom verder rennen. Ik ben benieuwd op de video gekomen. Rindert de concentratie. Zelfde strijd ongeveer met zijn broer, denk ik. Rindert nou in de baan. Check me even ons af. Ja, wie gaat het goed? Ja, Rindert, het gaat heel goed. Wat best ziet er nog uit, die laatste meter. Douwes, kom op. Jou dat ding op alleen. Douwes weer afvlaggen op 84 meter en 12 centimeters van Rindert Douwes. Nummer 94, Pappe Douwes, de broer van Rindert. Ongetwijfeld in strijd, in broederstrijd om die 4 meters. Komt er zijn broer voorbij. Het tempo lijkt iets hoger als Rindert ziet. Maar het tempo zei niks. Nogmaals, het gaat om die meters in die boerenklasse, zo'n dat 9 tonners. Het gaat heel langzaam schalend verderop. 94 meter, 96 meter, 97 meter, 98, 99. En wat betreft een voetboel! Pappe Douwes! Nou! Oh, ik kan de strijd halen! Goed man, hé. Ja, goed hè? Ja. Ik had er nooit zo veel gewerkt. Nee? Nee, maar in de jongens zeggen, kijk nog wat, die album ik ga nog een poel bol halen. De meeste keer, Maarten daar. Ja, Rindert wat minder toch? Ja, die veel minder.
Waar is die nou dan? Weet ik niet. Zal die er ook wel werden? Waar is er in het nou uit? Dat is echt machtig mooi slaven, joh. Ja, dat komt er in het dan. Nou. Nou. Hoe bedoel je? Nou ja. Ja, mijn vader heeft ervaring. Mijn vader heeft meer vrije tijd. Die doet al PRI mij. En ik en het. Nee. Maar dat mag straks nog een keer, hè? Dit is hobby. Ja, bloedhobby, hè? Ja. Maar dat staat wel even niet best. Ja. Dat gaat volgens mij niet, Nee, hij wil lustrekken. Ik voel pool, dus krijg concurrentie. Wat zie je hem nou nog doen, jongens dan? Wij gaan daar even nog in. Ja, daar hebben we ons in. Wat wie het voor je hem? Prachtig mooi hier. Ja? Ja. Waarom? Schitterend mooi zwemmen gewoon. Ja. Ja. Al de hand aan het werk. Nou, ik kan het beter gaan. Turbulent. Ik denk dat dat het allermakkelijkste samenvattingswoord is van de hele jaar. Turbulent. En voor daarin het? Spannend hier. Waarom? Nou, in de helft van deze december weer wisselvallig. Het hoogtepunt van mij is dat ik mijn eigen wedstrijd organiseerd had dit jaar. Ik had een dragcompetitie georganiseerd dit jaar, waarin ik nee-talent een kans aan wil op een podium om zien te laten wat ze in huis aan. Wat vond je nou hartstikke mooi in het dier? Het heerwinnen al. Heerwinnen, dat weer een heel apart. Nou ja, klaar. Ja, wie in augustus wat tussenin was. Ja, wat dat heerwinnen. Dat weer wel een hoogtepunt. Ja, dat wie. Ja. Nou, mooi net. Maar gauw terug met het volgende filmpje, want ik ben van Jannek nog voort. De moderne televisie, daar moet ik helemaal niks van hebben. Ik heb nooit aan een tweede kind gedacht. Als je het me had verteld, was ik niet zwaar geworden. Nou, ik woon hier dus bij mijn moeder in huis. We stellen onze eigen programma's samen zoals het vroeger op de tv altijd was. Ik heb heel veel dvd's. Alle soorten. Nederlands, Duits, Engels, Frans. Van de televisie van tegenwoordig is helemaal niks meer aan. Maar dus ook uit het oogpunt uit mijn jeugdperiode. Dus alles wat ik toen heb gezien op tv, dat wil ik nou weer zien. En dat wil ik ook allemaal verzamelen. Het is gewoon allemaal jeugdsentiment. Waarom waren nevens de programma's in die tijd juist zo goed? Het was simpel, maar het was spannend. Het is nu allemaal, het moet allemaal, ja, met computers, het is allemaal andere bewoording wordt in de series en in de films gemaakt. Ja, er is gewoon niks meer aan. Het is heel moeilijk uit te leggen, maar het heeft niks meer. Van toen is veel mooier. Maar nooit gewoon een reguliere televisie? Nee, dat is gewoon helemaal niks. En SBS6, daar moet je me helemaal niet meer aan komen zetten, want ik wil niet al die ellende zien als ik op bed ga. Daar kan ik helemaal niet tegen. Ik ben van 3 september 1972. Dus vorig jaar ben ik 50 geworden. Elke zaterdag ga ik met mijn moeder uitjes maken. En dat kan door heel Nederland wezen. Dan hebben we een bepaald doel waar we heen gaan. Dat kan een museum wezen, maar dat kan ook een begraafplaats zijn. De begraafplaatsen waar bekende Nederlanders liggen, hè, zoals bijvoorbeeld Zorgvliet. En zo ben ik al heel veel begraafplaatsen langs geweest. Dit is mijn fotoboek van de bekende Nederlanders van de grafstenen. Marga van Arnhem, Lou Bendy, Harry Banning. Ja, dat is natuurlijk ook heel apart. Als je op een begraafplaats komt waar bekende Nederlanders liggen, dat geeft gewoon een kick. Je ziet ze normaal op de televisie en dan kom je in één keer plots heel dichtbij. Bij die persoon. En dat geeft toch wel iets, een hele ja, apart gevoel is dat. Herman Brood. Boudewijn Boeg.
En nou denk ik wel dat een deel van de mensen, dat ze het deel van die hobby en de liefde voor de series en de nostalgie, dat ze dat nog wel snappen. Maar dat ze dat van die graven misschien al wat aparter vinden. Ja, ik krijg soms ook wel eens te horen van, wat een lugubere hobby heb je, of wat een dode boel. Ja, gewoon. Maar een begraafplaats is natuurlijk een dode boel. Ik bedoel, er leeft natuurlijk niemand natuurlijk, hè? Want je kunt wel op de koffie gaan, maar die krijg je toch niet. Maar weet je, als je op een begraafplaats loopt en dan buiten de bekende Nederlanders om, het geeft ook een stukje rust. Hast ik nog wel eens wat bekende Nederlanders of bekende sterren ontmoet in levende lijven? Jazeker, André Verduin. Vorig jaar heb ik André Verduin samen met mijn maatje ontmoet. Nou, we hadden ieders voor de tijd hadden wij een cd'tje, hadden we die gekocht. Dus ik zei tegen mijn maatje, wij gaan nemen ieders die cd mee, want die moet immer gesigneerd worden. Dus ik had ook nog voor zo'n pen gezorgd. Want je zult altijd zien, dan wil je tekenen en dan doet die pen het niet. Dus dat konden we niet hebben. Dus het is gelukt. Wij hebben ieders een mooie gesigneerde André Verduin cd. Nou, in levende lijven ontmoeten, dat is natuurlijk het allermooiste. Maar je moet natuurlijk niet vergeten, je moet er tegenwoordig snel bij wezen, want ze gaan het bosje van ons om, hè. Ik bedoel, de laatste jaren zijn er al zoveel overleden, dat, daar ben je gewoon te laat mee. Maar goed, als ze dan begraven zijn, dan kun je er altijd nog redelijk dichtbij. Op een gegeven moment hier ik een hinder, hier op 4 waarom, ik ben hartstikke best hinder. En dan wie op een gegeven moment het woon net meer rugmaken. Toen zei Jeroen Engwer daar, die traint hem. Hij zei, eigenlijk moest er zwemmen. Hij zei, dat is, het wordt wel meer in mijn hinders, maar hij zei, ik denk dat dat goed voor hem is. Toen wie Jeroen hier een keer en die mag graag visje. En wil dat er wat aan het visje is en aan het varen. Hij zei, ken die hinders hier net zwemmen? Ja, ik zei, dat wist ik net dat dat kan. Nou, het is eigenlijk een viever en nou is het eigenlijk een zwembad voor hinders. Daar komt het op deel. We zwemmen hier in de wien op 4 wat het mooiste. Waarom? Dat weet ik net waarom dat het is. Maar zo doen we het alle keer. In de wien zwemmen ze 4 wat het mooiste. Hinders vindt het hartstikke lekker. Goed zo. Goed zo, dat is weer lekker. Ja. Nou, even een beetje buitje. Kom jong. Kom. Kom jong. Nou, dat is wel duidelijk dat deze het heel leuk vindt. Ik wist net dat hinders van zwemmen houden. Nou, ik wist het ook net, maar het is wel zo. Ze hoeven maar niet, als ze er 1 keer trouw wist, dan krijgen we een hond. De meeste honden niet. Als ze weten hoe ze zwemmen, als ze naar zwemmen, ze springen er altijd in. Kjeld maakt het niks uit. Ze moeten het leren, uit hunzelf doen ze het net. Maar dat ze het 1 keer weten, is dat maar geleerd. Waarom doe je hem dit? De training, nou, dit zijn alle hinders, alle actieve dravers. Ze zijn nog alle mooie wedstrijden, tenminste de meesten. En sommigen dat doen we voor die mankementen aan de voeten, een blessure. En dan kunnen ze oors, dan ben ze geopereerd of zo. Oors zien ze in de box staan. En dan kunnen ze even zo goed door zwemmen, kunnen ze nog een training krijgen. Dat is voor alles veel beter. Die leefde voor de hinders, waar komt die bij? Ja, dat heb ik van jongs al aan. Dus we hebben altijd hinders aan. Dus van zolang dat ik weet, hebben we altijd hutdravers aan. Altijd, 1 keer een Fries hinder aan. Daar laat mijn hart net. Leuke beesten, maar daar zit mij te min actie in. Ik ga van hutdravers, dat is spannend. De wedstrijd, wie de eerst op het einde is, die had het won. Je bent er vet uit, ging gezeur naar de tijd. Het is, ja. En ben hinders die het heel graag werken willen. En is het nou, ik zei dat de hinders die je bij jou in het zwembad west had,
dat Tietje vaker winnen? Nou, het wordt haast altijd even verteld. Als er een hinder mooi doet en ze weten het eigenlijk altijd wel, dat is een zwemmer, dan zeggen ze het van tevoren wel even. Dus dat is wel grappig. En als er dan wint, ja, dan is het helemaal leuk. En hoe voelt het nou om de enigste man op een vrouw te wezen met zo'n groot hiestenzwembad? Oh, dat is eigenlijk wel heel apart. Ja, dat is, ja, wat moet je ervan zeggen? Het is gewoon eens dat het geen is. En als er iemand het nooit bouwen wordt, dan bouwen ze het maar nooit. Dan heb ik in ieder geval de eerste maken. Oh, het ziet er goed uit van Janne. En wat zegt Joen hoor? Je ziet een hoofd uitzitten of thuis? Nee, met mijn kameraad niet, met Klaas. Oh. En doe dan? Ik in Holwert. Marina en Albertus. Oh, hij goede voornemens wat komt hier. Nou, zullen we op nummer 1 stapje maar roken zetten? Vol gas, zelfde manier terug in. Vol gas, vol terug in. Ja, achterom hoe je net meer zien, want dat is al voorbij. Nou, we gaan op naar Skraat, want daar viel die... Ben jij nou even opnieuw? Dit is niet goed. We gaan op naar Skraat, want daar vieren volwassen mannen 11 november. Sint Maartenkeuteltje, driedraai-dreuteltje, driedraai-dropje, Sint Maarten-topje. Hier woont een rijke man, die veel geven kan. Een borrel zal hij geven, lang zal hij leven. Sint Maartenkeuteltje, driedraai-dreuteltje. Wij herinneren je dus Sint Maarten omdat er niet bij me binnen. Nou ja, en snoppen ze gewoon dat kan onze gebitjes vanzelf niet meer om. Dus we zouden we nemen een borrel. Op zomer oktober hier dwarsbelang een brainstorm sessie. Het was vergriezeld. Dus ja, er moest even wat gebeuren. En nou ja, er waren een heleboel ideeën. Maar ja, de Barbie bleef nog lang hier. En toen was dit, nou, ik denk nog wel het meest ludieke idee geworden. En nou ja, toen de man die het betaald had, zei het, die is helaas net van hier een familieweekend. Maar ik denk, nou hier moet ik handen voor. Nou ja, dus nou ja, toen de meerskip wat inschakelen en nou rennen we. En zonder de vrouwen, want ja... Ja, zonder de vrouwen, want je, dan moet ik in de doorhiepen doen. Oor hier, dan bloeien de malen thuis. En dan kan de vrouw erin, als ze dat willen. Als ze dat willen, zeg ik ja. Luister, als ze dat willen, dan kan die daarin. Ja, want jij dat vindt wel leuk, de man. Ja, wat was ik? Ja, nee, maar je hebt het nota, je hebt hartstikke best. En we hebben nog maar een fjouwerhuis in de hand van een 60. Dus ik zou zeggen, ik ga zo belooi. Sint Maartenkeuteltje, driedraai-dreuteltje, driedraai-dropje, Sint Maartenkeuteltje, hier woont een rijke man. We hebben hier een groot probleem. En dat is? Nou, die borrel van ons, ja? die wordt door de bern achter slot en grendel houden. Ik heb voor je een uitdaging om de code op te lossen. Dat is een escape room. Ja. Dus onder gang. Maak een goed lopende zin. Net een cijfer van de code is leven. Ze hebben het op de balans van 12. Go jongens, up. Wat toch niet, die mannen moeten net te snel bij de drank weg. Nee, zei het. Of ik dacht, ik hoop dat ze als laatste hier komen en dan wordt het wel heel dreig. Maar ik vond het heel ludiek. Ja, hè? Jazeker. Ja, ik denk dat moet ik even wat mooi doen. Is haar zondag-gelien, denk ik. Nou, ja, ongeveer wel, ja. Ja. Is het nou ook weer spannend? Toch wel spannend dingen. Ja. Heb je altijd die voor gevoel? Nou, wel een warm gevoel. Van al dat drank. Dit hadden we ook niet verwacht tot nu toe, zeg. Nee. Zeker met de quiz niet. Nee. Ik denk met de meeste krijgen wat in de handen geduwd en dat mogen we mooi meenemen. Ja. Ik vind het prachtig. Ja, ik dacht eerst van hoeveel mensen zullen erop komen. Maar ik hoop toch dat als de
jeugd het weer oerneemt, hè? Ja, toch wel? Ja, ik vind dat wel. Dit is toch zo'n succes, dat jou net met uw hand, toch? Nou, Ja, dat is wel de vraag, dat dat moet maar op bezien. Ja, dat is wel even Nee, maar ons dan pakken wij het weer op, Jaapie. Ja, tuurlijk. Ja, ja. Hoor is het werk helemaal verlend, no? Dat er niks meer vroeger. Ja. No? Daar hier niks meer. Nee. We hebben jarenlang pan vol snoephand. No, ja, jongen, en dan ja. komt er niks meer door. Nee, ik ben helemaal voort. Dus daarom dit. Ja, nou, weer verder. Bedankt, hè. Even kijken, wat staat er nou? Nou, maar het mag wel even jongen. Ja. Hier woont een kinkerdril die niks geven wil. Alles wil ze houden, het zal haar ooit berouwen. Nou ja, Remco was ik, zuster. Nou, die hebben we nou ja. Tradities verdwijnen, gratis vergriezen. Maar die kennen net naar u wijzen. De schrader erin, jongen al je smoor. Maar een peer hier komen u bij helemaal door. Nou. We hebben een Irish koffie. Oh, lekker jongens. Mooie blauwe, witte en roze spikkeltjes, want wij weten net wat het wordt. Een toekomstige poppenslok, zeg maar. Nou ja, morgen uitgerekend, dus het kan elk moment. Ja. Maar dat is de toekomst dus? Ja, dat is de toekomst. Ja. En de andere ligt boven te slapen. Dus ja. Dus er komt alweer wat jeugd in Skraat. Er komt alweer wat jeugd, ja. Nou, kinderen bij. We krijgen iets onderwijs. Nou, dat is maar goed, ik of niet? Ja. Even wat in de magen. Ja, lekker toch? Ik weet niet wat het is, maar... We zien een alcoholvrij drankje, daar zijn we wel eens even lekker tussen getrokken. Ja, nee. Het bloedt nog lang onrustig in Skraat? Dat moet wel betekenen. Ja, ik denk het al. Ja, nog mooi wat ik want we zijn nu op een held zo'n beetje. Ongeveer, want we hebben besloten dat we net boet nu gaan. Oh. Nee. Dat is net vertrouwd. Oh, nee. Dat moet me net. Een borrel zal hij geven, lang zal hij leven. Nee, dat Faber. Faber is alles. Ik ga zo vast nog niet meer, joh. Je zit zo vast nog eens, man. Namens Team Heer wees ik je een heel prachtig mooi, bjusterbalen, grutsk en gezond 2024 daar. Volle geluk aan je. Proost. Oh, daar kwam je bats. Kom uit die fles bij. Jongens, bedankt hè. Ja, bedankt. Hoi.